is een belangrijk bevolkingsonderzoek naar chronische aandoeningen onder de bevolking. Die chronische aandoeningen hebben voor een belangrijk deel te maken met welvaartsziekten. We worden allemaal wat zwaarder, we eten allemaal wat meer, we bewegen minder, we hebben een druk sociaal leven. En dat trekt een wissel op onze gezondheid. Wat de Maastricht-studie uniek maakt is het grote aantal deelnemers, 10.000 mensen. Allemaal hier uit de regio Maastricht-Heuvelland. De helft van die mensen heeft suikerziekte. Dat is een tweede uniek punt van de studie. En het derde is dat wij met zeer geavanceerde technieken mensen onderzoeken. Dus wij kijken niet alleen oppervlakkig naar het hart, maar we gaan tot in de allerdiepste details die we op dit moment kunnen onderzoeken. Onderzoeken waardoor de gezondheid in deze regio minder is dan op andere plekken in het land, is natuurlijk een hele belangrijke reden. En het tweede, vergeet dat niet, de werkgelegenheid. Want een zo langjarig project, daar moeten heel veel mensen aan meewerken. En dat is een hele mooie combinatie. Maar wat nog veel belangrijker is wat mij betreft, is dat het de volgende generatie niet mag treffen. Onze kinderen moeten weer gezonder worden dan dat wij zijn. Dus een belangrijke motivatie voor mensen om mee te doen, is inderdaad ervoor zorgen dat hun kleinkinderen en hun kinderen daadwerkelijk een gezonder leven gaan leiden. We kijken heel uitgebreid naar hoe mensen bewegen, maar ook in hun dagelijkse dag. Dus ook in hun dagelijkse taken die ze uitvoeren. En het zou wel eens zo kunnen zijn dat de bewegingen die je gedurende een dag maakt, dat dat veel belangrijker is dan die 1 of 2 keer sporten per week. Het is niet alleen uniek voor Maastricht en de regio, het is uniek voor wat betreft de hele wereld. De gezondheid van mensen staat natuurlijk altijd voorop, maar wanneer je daar slim mee om kunt gaan en ook heel gericht kunt onderzoeken en gericht je preventie kunt inrichten, dan doe je heel veel goede zaken, dus ook letterlijk. Deze regio is van oudsher wat ongezonder dan de rest van Nederland. We zijn ook als eerste in staat met de gegevens van de Maastricht-studie die trend te keren.